Hoi, welkom. Ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het vandaag hebben met Harm van Wijk over uranium. Daar hebben we onze mening over en wij gaan er eens kijken wat we daar verstandigs over kunnen gaan vertellen. Harm, welkom. Ja, dankjewel Tom. Leuk om er weer te zijn. Ja, we hebben dat nu 4 keer eerder gedaan. Dit keer is een keertje over uranium. Naar mijn idee interessant vanwege de energietransitie. Of we nou willen of niet, we zullen die energietransitie ingaan. Die is wat versneld naar mijn idee door de oorlog in Oekraïne. Omdat we nu hebben gezegd, wij willen die Russische olie en gas niet meer in Europa. Dus wat dan wel? Ja, dan moet je wel aan kernenergie denken. Maar niet alleen hier, dat is over heel de wereld denken mensen eraan. En ja, ik denk dus dat uranium interessant kan zijn, maar ja, er zijn wat valkuilen, daar kunnen we het dus over hebben. En ik ben heel benieuwd hoe jij erover denkt. En dan kunnen we eens kijken en we sparren en zien of we daar nog een leuk item van kunnen maken. Nou ja, ik denk sowieso een van de belangrijkste dingen is natuurlijk gewoon energie. En dat zien we eigenlijk, hè, de Verenigde Staten. Gemiddeld genomen beginnen die ieder jaar een oorlog. En niet geheel toevallig, denk ik, is dat toevallig altijd in een land waar ook dan olie zit. Hè? Kijken we naar Vietnam. Het was helemaal niet de bedoeling om die oorlog te winnen. Hè? Het was eigenlijk gewoon een kwestie. Het ging hen natuurlijk om de olie, dat hebben ze gedaan. Nou, Irak ook, hè? Saddam Hussein, die op dat moment dan roept: ik wil niet meer betaald krijgen in US dollars, in petrodollars. Nou, binnen een jaar lag hij er in een kuil in de grond verstopt. Gaddafi, hetzelfde verhaal. Ik wil ook niet meer betaald krijgen. Als je tegen de Verenigde Staten bent en tegen de olie, dan heb je een probleem. En ik denk wat het in ieder geval heel belangrijk is om te constateren, die energie, dat is natuurlijk gewoon wel een van de belangrijkste dingen. En daar zitten we ook wel gewoon met een heel politiek verhaal, denk ik ook met uranium. We weten dat er risico's natuurlijk aan zitten. Hè? We hebben dat gezien natuurlijk in Tsjernobyl. We hebben het gezien in Japan, in Fukushima, als ik het goed uitspreek. Er zitten natuurlijk best wel wat risico's natuurlijk gewoon aan het uranium. Al denk ik wel dat ja, de technologie verder doorgaat. Maar ik denk dat wat dat betreft, energie is niet alleen maar energie. Het is denk ik gewoon ook politiek. Hè? Degene die technologie goed kan doorontwikkelen, in handen heeft, die bepaalt natuurlijk voor een belangrijk deel wat er op het wereldpodium gewoon gaat gebeuren. En daar vind ik het wel interessant om daar ook naar te kijken, naar uranium en ook de rol van olie. We hebben natuurlijk de discussie gehad, hè, over peak oil. Ik weet niet of je dat nog kan herinneren, Tom. Peak oil. Inmiddels hoor je daar niemand meer over. Dat is wel leuk. Dat zijn allemaal hele mooie thema's. Hè. Ook opwarming van de aarde, stikstof. Zijn allemaal, wat mij betreft, meer politieke thema's. En ik weet dat jij er vaak wat anders in zit dan ik qua politiek. Maar dat is ook helemaal niet erg. Maar dat zijn wel belangrijke thema's. Ik denk dat het ook wel goed is om even verder in te zoomen op het verhaal van uranium. Hoe dat politiek allemaal uitpakt. En ik ben wel benieuwd hoe jij daar eigenlijk in zit. Nou ja, goed, we hebben gezien inderdaad die peak oil. Uiteindelijk is die er, alleen hij is niet meer zo dramatisch scherp te noemen. Maar we zien natuurlijk, of we zagen peak oil ontstaan totdat ze een nieuwe technologie wisten te ontwikkelen in 2006. Dat is horizontaal boren. Dat maakte ineens dat er voorraden olie in de bodem die voorheen eigenlijk niet aan te boren waren, ineens wel beschikbaar kwamen. Toen leek het, oh, we zijn er helemaal vanaf, we kunnen weer heel veel boren. Die bronnen bleken heel snel veel op te leveren, maar dan heel snel ook weer terug te lopen. Dus uiteindelijk moesten ze wel nog veel boren, maar ja, er is wel een nieuwe voorraad aan olie ontstaan. Maar we zien toch, het wordt allemaal duurder en duurder. En de politieke situatie is nu eenmaal zo dat zowel olie als uranium vaak in landen aanwezig is waar de democratie niet zo sterk is, zullen we maar even zo zeggen. Uranium heeft een aantal voordelen. En een van die voordelen is dat er gigantisch veel energie uit te halen is. En het is schone energie als je even niet naar de straling kijkt. Dus in die zin heeft het, voor wat betreft de vervuiling in de wereld, heeft het een enorm voordeel. En dan noem ik bewust de vervuiling in de wereld. Olieverbranding geeft vervuiling. We horen overal over klimaat. En daar heb ik echt een broertje dood aan. Want dat klimaat veranderen wij niet. Maar vervuiling kunnen we wel wat doen. En die vervuiling is een probleem. Vandaag hè, in de kranten
Indische steden, 7% van de doden vallen daar door vervuiling van die steden. Ja, daar kunnen we met kernenergie, de elektriciteit die we eruit halen, kunnen we daar heel veel aan doen. En dat zijn dus doden die niet hoeven te vallen. En ja, waarom zouden we dan blijven bezig gaan met olie en die vervuiling? Alleen ja, die stap daar naartoe, dat duurt ontzettend lang. En wat we zien is dat olievraag toeneemt. Niet in Europa, maar in landen als India. Want die mensen worden rijker en willen allemaal een brommer. En die brommer die hebben ze en die willen ze toch liever een auto. En die auto hebben ze en dat moet een grotere auto worden. En zo hebben wij het ook gedaan. Dus gaan we die mensen kwalijk nemen wat wij hier 50 jaar geleden gedaan hebben? Nee toch? Alleen wij zouden dat wel kunnen ondersteunen door hun ook te helpen met die nieuwe technologie. Maar dan moeten wij daar wel in investeren. Zo sta ik erin. En die Ja, investering die wij doen is te vroeg. Want het ja. hoeft nog niet, maar het moet wel. En we moeten daarmee die landen die na ons komen, daarmee ondersteunen. Zo sta ik erin. En vandaar dat ik wel een voorstander ben van uraniumgebruik. En ik hoop ook thorium straks. Maar dat duurt nog 30, 40 jaar voordat het zover is. Maar ja, ik ben er dus wel een voorstander van om het te gebruiken. Ja, nou ja, ik ben ook een groot voorstander van. En wat ik eigenlijk zie is, je hoeft per se niet meer gewoon de vervuilende benzinemotoren te gebruiken die wij destijds gebruikten toen wij zeg maar in die hele economische boom na de Tweede Wereldoorlog zaten. Ik zie regelmatig nu, want ik ben nu toevallig weer eventjes in Nederland, allemaal van die mensen op fatbikes langs racen. En dat ik denk van ja, ehm, dat zijn volgens mij oplossingen, technologische oplossingen, technologische vernieuwing die we ook gelijk kunnen implementeren. Als je ook kijkt bijvoorbeeld in Afrika, daar gaan niet allerlei kabels de grond in voor telecom. Die gaan gelijk met de volgende stap, die gaan gelijk met mobiele netwerken. Nou, als we dat soort fatbikes en elektrische fietsen en dergelijke ook allemaal kunnen gaan implementeren, hoeven we denk ik niet die zwaar vervuilende, want het gaat natuurlijk wat mij betreft opwarming van de aarde, CO2 en zo, dat vind ik allemaal, ja, daar kunnen we ook een hele lange discussie over voeren. Daar heb ik gewoon niks mee. Wat ik wel een belangrijk punt vind, wat je terecht aanhaalt, is die vervuiling. Hè, fijnstof. Ik heb ook maanden in Sur de Mexico, in Mexico-stad gewoond. Een stad met 25 miljoen inwoners. Ja, je kunt je voorstellen met de verkeerschaos daar. En als je ook aankomt, dan is daar gewoon echt een deken ligt er over die stad. Met alleen maar smog. En ja, je kan veel vertellen, maar je kan me niet wijsmaken dat dat nou echt de meest gezonde omstandigheden zijn om daarin in te wonen. Dus dat ben ik blij dat ik daarna gewoon ben verhuisd naar in de bergen van Mexico. Waar de zon schijnt, maar de lucht aanmerkelijk schoner is. En daar kan de zon gewoon doorheen komen door die hele smokdeken. Dus wat dat betreft, qua vervuiling ben ik het helemaal met je eens. Ik denk ook dat uranium denk ik, een belangrijke toekomst. Ik denk ook dat er een combinatie ook moet worden gevonden in verschillende energiebronnen. Ik ben zelf ook een groot voorstander van zonne-energie. De zon die levert 7000 keer meer energie dan wij op dit moment met z'n allen consumeren. Dus er zit nog heel veel ruimte in. Alleen ook daar weer zien we dat de politiek het gewoon weer verknalt. Hè, waarbij eerst allerlei subsidies worden gegeven, vervolgens wordt er een structuur over teruglevering. En op het moment dat dan er een kritieke massa ontstaat en mensen zeggen, oké, ik ga met zonnepanelen aan de slag, dan gooit de overheid gelijk weer gewoon roet in het eten door allerlei maatregelen weer, waardoor het gewoon absoluut niet meer interessant is. Dus wat mij betreft is alles op te lossen. Onder één voorwaarde denk ik dat we gewoon helemaal ja, afscheid moeten nemen van die hele politiek, Tom. Ik ben wel benieuwd hoe jij daarin in staat. Ja, die politiek, ja. Nou, Duitsland kan dat dus wel. Duitsland had gekozen voor natural gas. En heeft toen ze dat besloten hadden, werden ze afhankelijk van Rusland. Toen kwam die oorlog, toen moesten ze er vanaf. Maar Duitsland heeft wel een regeling waarbij zonne-energie goed gestimuleerd wordt. Want daar hebben mensen zelf ook dan een eigen batterij. En daar is dus geen netwerkcapaciteitsprobleem, ondanks dat ze veel zonne-energie en windenergie gebruiken. Dus het kan wel, alleen in Nederland hebben we gekozen voor een prachtige methode voor de zonne-energie om die te stimuleren, om dat te doen. Die hadden ze gewoon van de een op de andere dag moeten kappen. Zo van, oké, dit stoppen we en we gaan nu over naar een stimulatie op batterijen.
Nou, dat gebeurt niet. En ja, dan zitten we dus met een elektriciteitsnet wat het niet aan kan. Hè. De liberalisering is achteraf gezien een enorm stomme fout geweest. Netwerk kan het niet aan. We hebben geen stimulatie om batterijen te hebben. De zonnepanelen kan je gewoon wel uitzetten als de zon schijnt, want je moet gaan betalen als je levert. Waanzin. Dit is echt de paard achter de kar spannen. En Ja, ja, dit moet ja, gewoon stoppen. En in ja, die zin, ja, de politiek die maakt meer kapot dan je lief is. En ja, dat is wel heel vervelend. En dan maakt het niet uit wie er zit in Den Haag. nee, De politiek komt die zegt, wij lossen het wel op. Nou, dan weet je het wel. Begin maar de andere kant op te rennen, want ze lossen niks op. Ze creëren problemen. En klopt. nou is het niet zo dat je niet zonder politiek kan. Je hebt wel politiek nodig. We hebben net 14 jaar lang een premier gehad zonder visie. En ja, dat zien we. Er was geen visie. En Nederland was zo goed met visie. Kijk naar een Lely, die zelfs minister werd met zijn visie. En de Afsluitdijk en de Flevopolders en dergelijke. Dat was visie. Dan gebeurt er wat. En nu hebben we 14 jaar lang iemand gehad zonder visie. Ja, dan gebeurt er dus niks. En dan zie je de pappen en nat houden. En dat werkt niet, want de wereld verandert ontzettend snel. Ja, Even ja, terug naar uranium, wat mij betreft. Want ja, ja, dan ja, kunnen we precies. dat punt even gaan afronden, want anders wordt het een heel erg lang verhaal. Dat vind ik dan ook zonde. Uranium, er zijn interessante aandelen. Kazatomprom in Kazachstan is een enorm grote leverancier, maar dat is dus Kazachstan. Daar zijn wel aandelen van, die heb ik ook. Dus dat is een mogelijkheid, maar weet dat Kazachstan in de invloedssfeer van Rusland ligt. Dus je neemt wel een risico als je die aandelen koopt. Nou, ik heb ze gekocht. En je hebt in Amerika heel veel aandelen. Het grote aandeel Cameco, ook die aandelen heb ik. En een heleboel kleintjes. En bij die kleintjes, ja, moet je dan toch kijken van, hé, wat is dat voor bedrijf? Heeft dat een kans? En ik kan nu al zeggen, oh, jij bent weg ineens, klopt Nee, dat? ik ben er nog hoor. Ik ben er nog. Oh, sorry. Nou, ik zag ineens dat het verdween. Nee, oké. In Amerika, waar was ik? Daar wordt even knippen. Eh, Cameco? Cameco is het grote aandeel. Heel veel kleine aandelen heb je in Amerika. En daar moet je kijken van wat zijn dat dan precies voor bedrijven. Sommige zijn alleen handelaren. En er werken dan 7 man en die handelen in uranium. Er zijn ook bedrijven die echt mijnen hebben gekocht. En daar gaan produceren. Voor Amerika is het strategisch van belang dat ze eigen uranium hebben. De meeste uranium ligt in Rusland en in Kazachstan. En Amerika kan zichzelf voeden met eigen uranium als ze dat maar stimuleren. Dat is mogelijk wel iets duurder, maar de kostprijs voor uranium is zo laag dat dat niet uit mag maken. Dus dan kan het best. Het is alleen zo, ze hebben maar een paar pond nodig aan uranium om er heel veel energie uit te halen. En wat je in het verleden zag, was dat ze dus op die centen gingen letten en dus liever in Rusland kochten voor een paar cent minder, terwijl het op de prijs van elektriciteit niks uitmaakte. Maar dan hun eigen producenten kapot lieten gaan. Die producenten komen nu Ja. terug. Ja, heb jij die aandelen zelf ook, Harm? Nou, ik heb een hele mooie handleiding geschreven hoe je geld kan verdienen met uraniumaandelen. Wat ik voorstel, Tom, is dat ik gewoon even een linkje ook eventjes je toestuur, dat je die onder de show notes kunt plaatsen. Wat ik overigens altijd doe, is ik kijk fundamenteel, dus gewoon welke aandelen zijn interessant, welke zet ik op mijn watchlist. Vervolgens ga ik op dat moment dan met de Trade Navigator methode kijken waar ik dus gewoon in een stijgende trend zit en waar niet. En dat is een hele mooie methode. En wat ik eigenlijk wel wil aanbieden ook aan jouw podcastluisteraars, is dat ze deze methode ook gewoon gratis kunnen uittesten. Dus dan krijgen ze van mij gratis de software. Ik geef ze ook gratis 1-op-1 coaching om de software te activeren, om de watchlist in te stellen, om helemaal doorheen te lopen. Ze krijgen van mij een training hoe alles gewoon. Het is een pakket van €15.000. En dat wil ik jouw podcastkijkers gewoon graag aanbieden. Dus ik zal ook die link eventjes jou toesturen. Dan kun je die ook onder de video plaatsen, Tom. En dan kunnen ze met de handleiding uranium gaan kijken naar de Trade Navigator methode. Kunnen ze het gewoon eens uittesten om eens te proberen of het iets is wat gewoon bij ze past. En daar ben ik heel benieuwd wat ze daar in ieder geval gewoon van vinden. Dus we hebben er in ieder geval een heel mooi team ontwikkeld inmiddels. Die al die mensen gewoon kan helpen onboarden, zoals wij dat noemen. Dus wat mij betreft is dat in ieder geval een mooi cadeautje aan jouw podcast, luisteraars.
Ja, nou, dankjewel. Ik denk dat het leuk is. Ja, ik wil niet zozeer de individuele aandelen nu gaan noemen, want dat vergt te veel. Het is geen beleggingsadvies, deze podcast, maar er zijn interessante aandelen. Het gekke is dat de uraniumsector, wat mij betreft, de laatste tijd achter is gebleven. We hebben heel veel aandacht voor AI gezien, AI-aandelen zoals Nvidia. En uranium is fundamenteel ongelooflijk interessant, maar technisch niet. Tenminste, heel veel aandelen niet. En die zijn achtergebleven. En dan is het inderdaad wel verstandig om dan even in de Trading Navigator te kijken van, hey, waar zou je nou in moeten zitten? Maar dan wel met die verstande dat het dan de Trading Navigator vooral op momentum werkt. En minder op dat fundament. Want het fundament is er. Ja, dan, als je een belegger bent die zegt, ja, ik wil gewoon goedkope aandelen en daar zit ik in en het boeit me niet, dan kan je ze nu kopen. Zeg je van, ja, maar ik wil juist in een momentum mee, ja, dan is denk ik die Trading Navigator een hele goede methode om te kijken van, oké, welke aandelen gaan nu? En dan kan je erin mee. En ja, Ja, dat werkt dan wel wat sneller, maar je maakt dan niet, ja, vaak niet de klapper zoals je die zou kunnen maken als je echt goedkoop instapt. Maar als je dat laatste doet, het goedkoop instappen, dan moet je ook een engelengeduld hebben, want dat kan wel ongelooflijk lang duren voordat je dan eindelijk gelijk krijgt. Ik ben zo eigenwijs geweest en ja, dan zit er heel veel geld vast in je portefeuille. En daar zit je maar te wachten tot je eindelijk ja. een keer gelijk Nou ja, krijgt. Dat is niet en altijd de verstandigste methode. nou ja, kijk, momentum is wat dat betreft wetenschappelijk aangetoond dat je daarmee de markt kan verslaan. Dus wat mijn idee, waarom doet niet iedereen dat? Maar goed, misschien weet nog niet iedereen dat. Maar wat ook van belang is, je ziet ook bijvoorbeeld met Nvidia staan we nu op 692% rendement, wat in dat momentum zitten. Dus op die manier haal je er gewoon een mooie parels uit. En ja, wat mij betreft, probeer het gewoon uit. Kijk of het gewoon bij je past. Pas het prima, pas het niet bij je, hè? Even goede vrienden. Dan heb je in ieder geval gewoon een methode beproefd om te kijken of het gewoon bij je past. Dus ja, nogmaals, het is mijn cadeautje aan jou als podcastluisteraar om te kijken of je met een wetenschappelijk bewezen succesvolle strategie geld kunt verdienen. Of dat je zegt, ik ga het toch gewoon op een andere manier doen. Nou, dankjewel. Dan sluiten we hem daarbij af. Dankjewel voor het gesprek en ja, tot binnenkort. Hartstikke goed. Dankjewel, Tom. Hoi.